Mag ik iets zeggen hier, dames en heren? Ik ben heel blij voor jullie allemaal dat jullie van mij houden. Dank, dank, dank. Na 45 jaar is dit je laatste interview. Hoeveel interviews denk je dat je gedaan hebt in 45 jaar zo'n beetje? 45 denk ik. Ja, één per jaar? Ik zou het niet weten. Nee. Ben je daar in al die jaren een beetje behendiger in geworden? Wanneer had jij voor jezelf het idee van dit ligt mij wel? Nee hoor. Ik ga niet naar een camera kijken van gezellig. Ik zeg ja en nee aan jou. Er gaan een aantal dingen in jouw leven voorbij komen en dus ook in de musical. Ja? Waarvan jij misschien denkt, oei, dat was wel een vervelende tijd. Kun je iets noemen waar je bedroefd over bent geweest? Dat is toch interessant voor degene die dat bekijkt. Wat er met mij aan de hand is geweest of wat er aan de hand komt. Dat is juist de bedoeling. En als ik maar een beetje vreemde dingen ga zeggen of dit wil ik niet en dat, dan word je gek. En als die mensen zeggen van waarom doe je dat, dan moeten zij dat weten. En als iemand mij uitscheldt, dan doe ik dit. Je schoonzoon, je kleindochter en je dochter, ja? Daar haal jij je grootste levensgeluk uit op dit moment. Ja, tuurlijk. Ik ben rijk met mijn familie. Dat ze zijn. Dat ik ben rijk, bedoel ik. Dat ik niet alleen in de wereld ben, maar mijn kind en kinderen wel heb. Ja. Nou, zij zien natuurlijk hoe jij bent en wie je bent en wat je allemaal gedaan hebt in je carrière. Ja. Vind je het fijn dat tot in lengte van dagen, ook als je er straks niet meer bent op een dag, dat het zowel in een boek als in een musical vereeuwigd is en dat mensen dat altijd kunnen zien en lezen? Dat is toch geweldig? Ik ben heel trots. Dan weet ik tenminste ook hoe ik ben als ik dat boek kan lezen. Sorry. Nou, denk je dat je nog verrassingen zal tegenkomen in dat boek? Geen idee. Ik heb natuurlijk zelf een heleboel gezegd wat ik vergeten ben, maar dat zal er wel in staan. Dus ik ben erg benieuwd. Verras jij jezelf ook nog wel eens? Dat je weet natuurlijk hoe je in elkaar zit na 75 jaar, ja? Maar is er nog wel eens een moment of een dag dat je denkt, hé, ik doe nu iets wat ik niet van mezelf had verwacht? Ja, zeker. Dat heb ik ook. En ook dingen die ik denk van, zo ben ik helemaal niet, maar het is dus wel zo. Kun je eens een voorbeeld noemen? Nou ja, dat je denkt dat je de hemel aan kan, maar dat is niet zo. Of soms ben ik bang dat ik verkeerde dingen doe of zoiets, maar voor de rest, ik zie het wel morgen, overmorgen enzovoort. Nou, Ramses bijvoorbeeld, het was een god. Wij hielden van elkaar, maar we zaten niet boven elkaar. En als een van de twee vervelend was, ging de ander weg. Dus dat was echt sowieso geweldig. En heb jij dan nog wel het gevoel dat hij ergens meekijkt of geloof je daar niet in? Hallo Ramses. Ja. Maar als je tijd is om dood te gaan, dan moet je dat accepteren. Dus jij gelooft niet in een hemel? Was het maar. Maar hoewel, je moet je eigen hemel maken, zeg ik steeds. En kijk ons. Hè? Gelukkig lachend. Is dat misschien daarom ook een reden om te zeggen, ja, er is voor mij geen hemel, dus ik moet er nu alles uithalen wat erin zit? Nee hoor, ik leef gewoon van dag tot dag. En ik zie wel wat er gebeurt. Behalve dat ik niet in het ziekenhuis wil. Ik wil nog niet dood, maar als het zover is, zo dan. Je hebt een aantal auto-ongelukken gehad in je leven. Dat heeft jou mentaal nooit beschadigd in de zin van dat je daar nog mee zit. Je hebt het wel een plekje kunnen geven. Nou nee, geen plekje. Dat is gebeurd. Tot de drie keer toe. Als je beter wordt, je mag weer uit het ziekenhuis, dan weet je, ik leef weer. Ik mag weer zijn. Dan ga ik
de volgende dag. Ja. Au suivant. Het gebeurt nou eenmaal. Ook dat soort dingen. Ja. Ja. Nu ben jij, ik heb afgesproken dat ik zo eerlijk mogelijk ga zijn. Ik ben met jou natuurlijk in Egypte geweest. In februari was dat. Was een leuke tijd. Want ik weet nog dat je tegen me zei, ik heb zo'n lol en we zijn niet eens dronken. Dus. Ja, in de bus was dat. Ja. Nu heb jij natuurlijk een aantal auto-ongelukken gehad. Je hebt er 3 gehad, 3 auto-ongelukken. Daar ben je allemaal weer van hersteld. Maar 2,5 maand geleden ben jij met je dochter bij de dokter geweest. En hoever je dat nog weet, dat weet ik niet. Maar die heeft destijds geconstateerd dat er in dat ongeluk een beschadiging is ontstaan in je hersenen. En dat is een beschadiging waar mensen in jouw omgeving wat van kunnen merken. En waarom begin ik hierover? Ik ben natuurlijk een paar dagen met jou opgetrokken in Egypte. En daar heb ik gemerkt dat je soms moeilijk uit je woorden komt. Dat je soms moeilijk uit je woorden komt. Ja. En dat je af en toe het een en ander vergeet. Hoe heet deze persoon ook alweer? Waar gaan we ook alweer naartoe? Dat het af en toe moeilijk is om dingen te onthouden. Ja. Dat is iets wat je zelf natuurlijk niet altijd doorhebt, maar vooral je omgeving. Vind je dat, op welke momenten heb je dat zelf door? Dat het is zoals ik je nu vertel? Een mens moet gewoon doorgaan met haar leven. En als dit vervelend is wat er gebeurt, dan ja, dan is dat maar zo. En dan ga ik niet over piekeren van misschien morgen of overmorgen dat ik blind ben. Of dat het zou zonde zijn voor de dag. Ja. Als ik zo ben, dan ben ik toch zo. Dan ga ik dat niet liegen of denken, nee, helemaal niet. Ja. Kom maar op. Ik mag nog even leven, hoop ik. Hoe oud wil je worden, Lisbeth? Dat kan niemand zeggen. Ik kan morgen dood ben. Zijn. Wat zou je op papier een mooie leeftijd vinden? Nou, minimaal wil ik wel dat halen. Ik kan het niet schelen. Je leeft wel of je leeft niet. Als ik toevallig morgen dood moet, dan is dat zo. En mag ik nog 30 jaar, dan is dat ook niet gezellig. Dan kunnen we in elkaar tenminste nog eens zien. Nee, onzin, maar ik denk niet aan dit soort dingen. Sommige mensen hebben dan van, ja, en als ik doodga, dan is er gebeurt dit en er gebeurt dat. En dan denk ik, mensen, zo doe je het erop. Als je nou nu leeft, geef dan dat in je handen en ga door. Er zijn heel veel mensen die alleen maar aan de dood denken. Nou, ik weet niet eens wie de dood is. Ik ga niet in de kist, maar ik ga wel in het vuur. Want ik moet vliegen. Hans had het al even over het feit dat hij een musical over je maakt en dat er een boek over je komt, omdat je een verdette bent. Voel je jezelf een verdette? Wat zou dat wezen? You tell me. Weet u, ik ben een verdette, wist u dat? Ik zit met iemand in een laatste interview en ik moet een laatste vraag stellen. Je hebt zoveel vragen gehad in je leven. Ja. Wat zou een correcte en passende laatste vraag zijn aan Lisbeth List? We zullen doorgaan. Dus Lisbeth List gaat door. Ik ben heel blij voor jullie allemaal dat jullie van mij houden. Dank, dank, dank.